Goedemiddag, met Guido van Wissen, voorzitter ZLF 2010. Tweede dag ZLF 2010. En vandaag is onder andere het vogelschieten of het schietwedstrijden zijn er, de exercitiewedstrijden zijn er, muziekexercitiewedstrijden zijn er. We hebben zojuist het défilé achter de rug over de markt in Meersen. De opkomst en het publiek was geweldig en tot op heden staat hier een zeer tevreden voorzitter voor u. Dadelijk in de feesttent draait voor u nog op Big Benny en Erwin. En sorry voor de krekels, dus de stemming gaat dadelijk om een uur of 5 hartstikke los zijn. De schietwedstrijd blijft nog even lekker doorgaan. Dat zal wel tegen een uur of 19 zijn afgelopen vanavond als het duister wordt. En wij hadden de exercitietreinen, het uitreden van de koningsparen, de marketensters, de keizerparen. Nou, dat is nu nog volop aan de gang. Eveneens als muziekwedstrijden op dit ZLF.